En nog even. Ja, dat is geen hele. Ja, Wat zou het punten? Zou dat weer 2 punten meer dan wat je vorige wedstrijd had? kidding. De eerste dan, die heeft wel heel veel punten. Vorig jaar had hij 8 punten voor op de tweede. Nummer 2. Ik heb 100 Ik denk dat ik tweede of derde ben. Ja, dat denk ik.